gymnastiek van aan. We zijn met 32 man, je moest ons nog zien staan. In rode pantalon en met de handen in het haar. Want dames schijnt het makkelijk daarvoor uit het bloed van haar. De leraar doet het even voor en springt over de bok. En Piet probeert het na te doen om Jezus wat te schoppen. Want Pietje is de beste niet en klinkt een oude kring. We zijn met 31 man wat Pietje overwint. Daar blijkt hij aan een achterballen voor de vel wat stil. Van Victor stapt naar voren en de zaal die wordt gekil. Met wanhoop in de ogen loopt hij in het ongeluk. En 30 mannen kijken toe en lijken van de druk. Want Victor die wordt opgewezen, het was een flinke zoon. En Peter maakt zijn aanloop, want dat kan hij reuze mooi. Hij loopt op volle snelheid en bij achterboven piept. Maar plotseling gaat het licht uit en dus kan hij niets meer zien. De klok was overwinnaar en de vroeg al rood gekleurd. Dan staat je mooi bij al dat schoen, wie is er aan de beurt? De leraar zegt, kom jij maar Klaas, het noodlot slaat weer toe. En 28 mannen worden dit een beetje moe. We houden onze adem in, want nu komt onze Jan. Maar Jan die is de snelste niet, zij komt er nog wat van. Nog steeds op en de adem in, hij Jan die treuzelt voort. De lang in ademnood is milden als gesmoord. De enige die overleed, dat was de Janne man. De leraar kreeg een hartinfarct, zo schrok de man ervan. Als slot dan hoort u nu van ons nog even de moraal. De snelste is nog altijd niet het schip van allemaal. Gymnastiek, gymnastaar, Meester zet de bok maar klaar. gymnastiek, gymnastaar, 2 handvol en 1 tartaar. gymnastiek.